Dank u wel, voorzitter. Beste mensen. Weet je wat een belangrijke oorzaak is van een onveilige samenleving? Mensen die zich innerlijk onveilig voelen. Dat is zo omdat alles wat zich in onze buitenwereld afspeelt, begint in onze binnenwereld. Zo binnen, zo buiten. Een samenleving waar haat, polarisatie, geweld toenemen, is dus een gevolg van iets. En de oorzaak van dat gevolg ligt dus in het innerlijk van mensen die met elkaar die samenleving vormen. Als we dus een echt veilige en vrije open samenleving willen bouwen, zullen we mensen in de eerste plaats de verantwoordelijkheid moeten leren nemen om zich innerlijk veilig te voelen, ongeacht de omstandigheden. En het goede nieuws is dat iedereen dat ook kan ontwikkelen. Gandhi zei dat al, be the change you want to see in the world. Maar laten we, voordat ik inga op hoe je innerlijke veiligheid kan ontwikkelen, toch nog even inzoomen op hoe een onveilige samenleving kan ontstaan. In onze cultuur en samenleving blinken we nou niet echt uit in het omgaan met wat je zou kunnen noemen fundamentele onzekerheden en zekerheden die horen bij het leven hier op aarde. Zelfs als vandaag de dag alles koek en ei is, leven veel mensen nog steeds in angst omdat het morgen allemaal anders kan zijn. En dat is natuurlijk ook zo. Maar als massa's mensen gebukt gaan onder dit soort existentiële angsten, gevoelens van hulpeloosheid en vervolgens ook nog worden geconfronteerd met crisissen en onzekerheden op vrijwel alle levensgebieden, dan is dat het ideale recept voor explosieve situaties. Mensen schakelen dan namelijk over op instinctief overlevingsgedrag in de categorieën van vechten, vluchten en bevriezen. En wat is het gevolg? Het vermogen om helder en kritisch na te kunnen denken, dat blokkeert. En moreel-ethisch handelen en emotionele beheersing verdwijnen naar de achtergrond als gevolg van toenemende onzekerheid en gevoelens van machteloosheid. En heel belangrijk om je te realiseren, mensen vallen in dat geval ook nog eens een keer makkelijk ten prooi aan manipulatie en machtsmisbruik. Van dames en heren op hoge posities die zich presenteren als redders in nood. Voor problemen die veelal niet eens door de gewone burger zijn gecreëerd. En de oplossingen, die zijn uiteraard glimmend verpakt in de belofte van veiligheid. Je kent de riedeltjes wel, in naam van vrede en veiligheid. Meer ingrijpen, meer controle, meer camera's, meer wetten en maatregelen. Maar het leidt allemaal tot minder vrijheid. Hoe kan dat ooit leiden tot een veilige samenleving? Iedereen begrijpt dat dus die zogenaamde oplossingen juist leiden tot meer agressie, angst, onveiligheid en dus uiteindelijk ook meer wantrouwen en polarisatie. Doe jezelf een plezier en stel jezelf eens de volgende vraag die onze wijze broeders en zusters uit het oosten van ons land, om precies te zijn, de Achterhoek, zichzelf ook stellen. Namelijk, geloof je het allemaal nog? Zet de tv uit en uw boerenverstand aan. Onveiligheid aanpakken begint bij het niet langer meewerken aan alles wat met repressie en agressie te maken heeft. Ongeacht wie je bent. Ongeacht de functie die je vervult. Wat kunnen we beter doen? Onze energie en tijd steken in zaken die wel bijdragen aan het creëren van de voedingsbodem waarin jij zelf en andere mensen hun innerlijke veiligheid kunnen laten groeien. Maar nu de aanvraag. Hoe ontwikkel je innerlijke veiligheid? Daar zouden we het wat mij betreft met elkaar eigenlijk uren over moeten hebben. Maar die tijd, die heb ik hier niet. En de vraag is of u daar ook het wezenlijke belang van inziet en dat dus ook wil. Daarom voor nu even heel kort door de bocht. Innerlijke veiligheid begint met het je ten diepste realiseren dat alles in het leven altijd verandert. En dit ook 100% te accepteren. Niet een beetje aan de rationele oppervlakte, maar echt diep van binnen. Verder is het essentieel te leren en te aanvaarden dat niets of niemand buiten jezelf jou ooit werkelijke innerlijke veiligheid kan bieden. Leer in te zien dat veel in je leven draait om eigen en andermans verwachtingen, verlangens en gehechtheden. Veel ellende ontstaat als daarom wat voor reden dan ook niet aan wordt voldaan. Bekijk eens waar dit in jouw leven aan de orde is en probeer daar vervolgens geen waarde meer aan te hechten. Met andere woorden, maak jezelf daarvan vrij. Want realiseer je goed, jouw waarde en veiligheid zijn niet afhankelijk van de mening van een ander, wie het ook is.
Innerlijke veiligheid ontstaat waar gehechtheid aan je lichaam, je zelfbeeld, je spullen, je roem, status, eer en goede naam eindigt. Voorzitter, tot slot is het van groot belang te leren niemand de schuld te geven of verantwoordelijk te houden voor hoe jij je emotioneel voelt en hoe jij reageert. Dat zal voor velen nog best een uitdaging zijn, want die gewoonte iets of iemand anders de schuld te geven van wat zich in jouw binnenwereld afspeelt, is ons allemaal aangeleerd. Denk daar gerust eens over na. Want natuurlijk ben alleen jij zelf altijd 100% verantwoordelijk voor jouw eigen gedachten, eigen gevoelens en eigen reacties. Alleen jijzelf. En ook dat geldt voor iedereen. Toch een hele geruststelling om dit te weten. Vind je zelf ook niet? Ken uzelf waren de woorden die boven de ingang van het orakel van Delphi stonden. Deze aansporing is niets anders dan het vinden van de onverwoestbare innerlijke veiligheid in je eigen hart. Alleen als die transformatie plaatsvindt, bevrijden we ons ook van elk innerlijk en uiterlijk conflict. Dat zal de wereld en de samenleving echt veranderen in een veilige plek waar angst en agressie plaatsmaken voor liefde. Hartelijk dank voor uw aandacht en graag ga ik er natuurlijk over in gesprek met u. En ik hoor graag van u of u dat ook zou willen. Nou, dan heeft u de vraag gesteld die ik anders had gesteld. Dan kijken we of dat zo is. Niet op dit moment in ieder geval, meneer Roosendaal. Dankjewel voor uw bijdrage.